Ik zat aan werkoverleg en toen werd ik eerst gebeld door de moeder van de beste vriendin van Lieke. Maar die heb ik weggedrukt omdat ik aan overleg zat. Toen ik een uur later terugbelde. Ja, en toen zei ze, weet je het nog niet, bel wij dan maar. En toen kwamen er een politieagent kwam naar me toe en die vertelde dat mijn dochter was overleden. Je beseft je wel dat je dan haar eigenlijk nooit meer gaat zien. Ja, dit is de kamer van Lieke. En die hebben we eigenlijk intact gelaten, zoals je kunt zien. Niks veranderd. Ja, Lieke was altijd lachen, spontaan, veel vriendinnen. Altijd goed in omgang ook, ja. Was echt een vrolijke meid altijd, Lydia. Ja. Lieke kletste veel en was duidelijk aanwezig ook altijd, eigenlijk. Ja. Ja. Je lach hoorde je twee straten verder, sorry. Mijn zusje en ik waren dus bijna even oud, waardoor veel dezelfde vrienden hadden, samen bij de korfbalclub zaten, zagen elkaar op school, dus eigenlijk waren we ook een beetje vriendinnen. Aan het begin dacht ik een heel rustig meisje, maar met trainen is dat dus niet meer zo. Dan is het samen met het team, is het chaos, begin van de puberteit, dus dat is alleen maar gezellig en lachen. Dus dat was wel een meisje met wat meer pit dan je in eerste instantie dacht. Eigenlijk nooit chagrijnig, ja. Ik ken ze alleen maar als vrolijk. Hè? Ja. En ook met de training inderdaad, altijd lol samen met het hele team, dus ja, leuke lieve meid. Het was een uur of half drie in de middag, dinsdag was het. En een kameraad van mij belde. Ik was druk bezig, dus ik denk, laat me gaan, dan bel ik hem straks wel terug. Maar ik vond het vreemd. Ik denk, waarom hij belt mij nooit, waarom belt hij mij nou? Ik had al een raar gevoel bij. En ik bel terug en hij vertelt mij dat er een ernstig ongeluk gebeurd was met Lieke. Maar hij wist ook nog niet wat er gebeurd was. Ik heb mijn spullen gepakt en ik ben naar de plaats toegereden. Dan werd ik al twee keer tegengehouden, één keer door Rijkswaterstaat en daarna nog een keer door de politie, voordat ik door de hele circus kon komen. En toen kwamen er een politieagent kwam naar me toe en die vertelde dat mijn dochter was overleden. En dan stort je wereld in. Lieke fietste met vier vriendinnen terug van school. Twee fietsen ervoor, maar onder andere haar beste vriendin fietste een paar meter ervoor. En Lieke met nog twee anderen, dus met z'n vijf in totaal, die fietste een stukje erachter. Maar van Lieke zeg maar aan de kant van de weg fietste op het fietspad. Ik zat aan werkoverleg en toen werd ik eerst gebeld door de moeder van de beste vriendin van Lieke. Maar die heb ik weggedrukt omdat ik aan overleg zat. Toen ik een uur later terugbelde. Ja, en toen zei ze, weet je het nog niet, bel wij dan maar. En toen kreeg ik gelijk de politie. En die heeft eigenlijk aan de telefoon tegen mij gezegd van luister Lydia, ik ben die en die van de politie, je dochter is overleden. Word je door de politie naar de plaats gebracht waar Wijnand dan was, Floor was er inmiddels ook, die is hier thuis opgehaald, want die zat in de bus. Ja, dan ben je met z'n allen op die plek waar Lieke dan is, nog even. Ik was 13 toen het gebeurde en Lieke was toen 11. Ja, ik had het eerst nog niet echt door, maar pas later voelde ik wel echt dat ze er niet meer was. Je beseft je wel dat je dan haar eigenlijk nooit meer gaat zien. Het is niet dat je haar nog ooit tegenkomt, dat ze gewoon een tijdje weg is, maar nooit meer. Dus je kan nooit meer iets leuks doen. Nou, de week daarna hoopte ik wel dat ze thuis kwam of dat het een droom was, maar toen later besefte ik wel van ja, ze komt niet meer terug. Ja, Lieke is was het beste vriendinnetje van mijn dochter. Dus ja, die kwam dagelijks over de vloer onderhand. Ja, die hoorde bij de inboedel. En die deed ook samen korfballen. Dus ik ken ze eigenlijk al vanaf kleins af aan. Ja, en ik ben al die jaren dan leidster ook geweest van hun korfbalteam. Ja.
Ja, op de dag dat Lieke dus verongelukt was, was een trainingsdag. En toen hebben we eigenlijk met de leiders bij elkaar gezeten van hoe gaan we dit vormgeven. En toen zijn ook alle kinderen hier naar het sportpark gekomen en hebben we het met elkaar erover gehad. Er was heel veel gehuil, maar het was wel fijn dat de meiden troost hadden aan elkaar. Ja. Omdat het ook zo'n hecht team is die eigenlijk altijd bij elkaar is geweest, konden ze ook de troost vinden bij elkaar. Ja. En wij als leidsters en trainsters ook. Je merkt wel in zo'n klein gemeenschap, als er iets gebeurt, dat het echt, ja, er wordt op dat moment echt meegeleefd met elkaar. Ja. En dan bij Lydia en wij, en dan natuurlijk ook de grote bossen bloemen. Die voor ook in de tuin lagen na de crematie van Lieke. Je komt bij onze straat uitrijden en het was één grote bloemenzee die daar lag. En dan merk je ook wel dat het ook wel fijn is om in zo'n dorp te wonen. Ja. En ook met korfballen, je krijgt dan van alle korfbalclubs uit de omgeving, krijg je kaarten. Ja. Daar wordt ook wel heel erg meegeleefd. Ja, en we hebben heel goede steun gehad, vooral de eerste weken. Dat was echt heel fijn, Lydia. Ja, sowieso. Maar ook als je keek hoeveel kaarten we kregen. Nou, ik denk dat gewoon heel veel, ook voor mensen waar dan in de kaart staat, we kennen je niet, maar we willen jullie toch steunen. Maar dan gewoon adres hier uit Menningen bij zat die wij dan ook niet kennen. Ja, wel heel mooi gewoon hoe mensen dan meeleven ook. Ja. Er gaat ook geen jaar voorbij dat er niet aan gedacht wordt. Mm-hmm. Weet je, ieder jaar doen wij vanuit het team ook iets voor Lydia Wijnand en Floor. Een mooi bos bloemen en een lief kaartje erbij. Dat we toch ook wel stilstaan bij Lieke. Weet je, het gaat niet weg. Nee. Weet je, het blijft een team waar Lieke ook nog onderdeel van is op een of andere manier. Want ze hoort er toch, op een of andere manier hoort ze er wel bij. Zeker, ja. Ja, lieve meid. Ja. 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 Nou, dit is de kamer van Lieke. En die hebben we eigenlijk intact gelaten, zoals je kunt zien. Niks veranderd. Ze heeft begin september nog Franse woordjes geleerd. Aan de ene kant staat het Nederlands, aan de andere kant staat het Frans. Ze zat 2 weken op de middelbare school. Ja, ze was fan van Force, een jongensgroepje. Zou ze eigenlijk 14 september naar het concert gaan, maar heeft ze helaas moeten missen. Zoals heel veel dingen. Dit zit er nog in. Ook een soort monumentje eigenlijk dit. Ja, op een of andere manier laat je dit ook zo gewoon zoals het is. Ze is in 2019 paasje geweest, dat is hier de foto van. Dat was wel een heel groot ding in 2019. Dan word je uit 2 groepen 8 gekozen als paasje. Hey, 2 paasjes, dat was ze met haar beste vriendin Isa. En Prins Schep, de jeugdprins. Daar hangen hier wat onderscheidingen van. De bestuurder van de auto waarmee het ongeval gebeurd is, die heeft waarschijnlijk een blackout gehad of is niet goed geworden of dan laten we maar even midden. En die is op het fietspad geschoten en heeft Lieke geschept met 80 km per uur. Dus hij reed nog heel ver het weiland in voordat hij stopte, zeg maar. Ja, dat, die verhalen van die andere kinderen, hoor, dat moet verschrikkelijk geweest zijn. Ja, ja. Nou ja, de bestuurder die Lieke aangereden heeft, die woont bij ons in het dorp. Wat in het begin ook heel erg lastig was. Want je wilt in het begin eigenlijk helemaal niet weten wie het is, geen naam, geen niks. Maar ja, daar ontkom je niet aan in een dorp. En ik denk, iets meer dan 1,5 jaar hebben we een gesprek aangevraagd met de bestuurder om toch een beeld te krijgen van wie de man is. We zagen er best wel tegenop. En de bestuurder natuurlijk ook, waarschijnlijk. En achteraf was het toch wel fijn dat we dat gesprek gedaan hebben. Dan heb je ook een gezicht erbij en je hebt even gespart met elkaar. En het heeft ons wel goed gedaan, ja. Ja. Maar het blijft, lastig. Blijft lastig. Heart overhead. Het monumentje wou Floor heel graag, maar ja, wij hadden allebei er eigenlijk niet gelijk iets mee. Want ja, voor mij was het een rotplek natuurlijk. Maar nu
Nou, dat het een tijd ligt, vinden we toch ook wel fijn dat het tot er iets is waar je naartoe kan gaan. En, we hebben vergunning gekregen voor 5 jaar. Ja, de plek betekent voor een hoop mensen toch even, tot ze, als ze aan Lieke denken, tot ze er even naartoe kunnen. Om even daar een bloemetje neer te leggen, om er even bij stil te staan. Voor ons mag het voorlopig wel de hele tijd blijven liggen. Ik denk dat ook graag als je snel ineens weg zou moeten halen, of weghaalt. Nou, sowieso wel 1 keer in de week denk ik wel dat ik er kom. En die bloemen die worden natuurlijk, als ze weer niet meer mooi zijn, worden er nieuw gezet. Als ik er langs kom met de fiets, dan stop ik altijd even. Het voelt niet fijn als ik niet stop, zeg maar, voor mijn gevoel. Dan vind ik het wel even fijn om te stoppen. En, ja. En ik heb wel nog, als ik er langs rijd, dat je automatisch gas een beetje loslaat. Ja. In ieder geval, dat doe ik als ik er dan langs rijd, om dan toch nog even een blik naar rechts te werpen. Ja, je rijdt er eigenlijk iedere dag langs. Als je naar je werk moet, dan denk je weer, oh ja, daar is het gebeurd. Ik vond het wel mooi om een monumentje daar neer te zetten, zodat ze niet vergeten werd als iemand daar langs fietst. En dat ik er gewoon wel aan kan denken als ik daar langs fiets, dat het niet zomaar weg is. Toen het net gebeurde, denk je van, ja, en nu? Hoe moeten we nu verder? Maar ja, op een gegeven moment moet je toch het eruit weer oppakken. Want ja, ik heb Lydia, ik heb Floor, ik heb mijn ouders nog, haar ouders, zussen, broers. Dus je kunt niet bij de pakken hier zitten, je moet toch weer vooruit. Voor het ongeluk had je nog wel wensen van, oh, ik wil straks een camper of een caravan of... Ja, je hebt altijd wensen nu. Maar dat valt allemaal weg, Lydia, nou. Hè. Ja, je denkt niet meer zo ver in de toekomst. Nee. Maar je denkt van, het is toch maar betrekkelijk. Ja. Ja. Je ziet andere kinderen die iets van Lieke weg heeft qua haardracht of zo. Dan, ja, elke dag ben je er wel mee bezig. Ja. Genieten is met veel dingen ook nog lastig, vind ik. Maar ja, misschien komt dat wel weer terug, maar denk ik, hoop ik. Maar het is allemaal wel lastig met alles wat je doet. Vakanties, ja. Je mist Lieke. Ja. Je denkt nou wel anders over dingen na, dat het zomaar ieder moment afgelopen kan zijn eigenlijk. Ja, je ziet het bij Lieke op gewoon een fietspad. Ja, dan verwacht je dat ze veilig zijn en ja, dan gebeurt er zoiets. Ik denk wel dat je nu nog meer, je moet echt genieten van het leven, want ja, je weet niet hoe lang het duurt. Ik relativeer dingen nou heel veel, meer als in het verleden. Dus waar mensen zich druk om maken, daar heb ik zoiets van, ja. Dat heb ik niet meer. Nee. Je gaat er echt een heel anders denken. Soms heb je nog het gevoel dat ze gewoon binnen kan komen, zeg maar. Terwijl je eigenlijk natuurlijk weet dat het niet zo is, maar voor je gevoel, dan komt ze ineens uit school of weet ik veel wat. Terwijl je eigenlijk gewoon weet dat het niet kan, maar dat gevoel is er wel af en toe. Ja. Daar heb je er. Ja, dat is ook geen toeval. Nee.